Geweldig. Ik ga echt een ongelofelijke hekel om zo'n laptop begint te blazen. Jasses. Ja, staat iedereen eigenlijk wel een irritant geloerd of het heel verschrikkelijk vies. En daar vreeg ik nou de meesten op steden wat ze het meest irritante geloerd vinden. Smakken en gekraak van chips. Gekraak van chips ook? Ja, een zak dat kraakt. Het meest irritante geluid? Ik heb eigenlijk geen idee. Ik vind het niet specifiek een irritant geluid. Ja, kras met je vingers op een krijtbord. Krassen horen hoe iets aan ding. Squallenbord. Oh, het krassen over een bord. Of met de vork over het bord. Als iemand mij het bestek over zijn bord gaat. Zo. Ja? Ja, vreselijk. Kippenvel. Verder, nou, dit is ken ik wel lastig wezen, maar... Ik ben JSM of een straaljager. Ja, dat. Nou ja, die straaljagers gaan hier wel heel erg hard over de stad heen. Het meest irritante geluid is misschien de straaljagers die in de ochtend soms. En dan wist in één keer gewakker met de en dat is heel vervelend. The sound of Donald Trump's voice. America. You don't like Donald Trump's voice? Can't stand him. Can't listen to him. Mensen die cornflakes eten met melk, dat vind ik vies. Dat vind ik heel vies. Ja, dat vind ik heel vervelend. Het meest irritante geluid. Wauw, nou dat vind ik... Een hege pieptoon. Maar ja, die jij... Maar voor de rest, nou nee, meestal niet wel roeien. Ja, iemand die de hele tijd zo dit doet. Zijn neus ophaalt. Zijn snotje ophaalt. Het meest irritante geluid, dat is van een scooter. Die maken zo vreselijk veel herrie. Dan zijn elektrische scooters tegenwoordig stukken beter. Ja. Wat lawaai. Lawaai, ja. Dan heb ik wel even vragen. Wat vind je nou het meest irritante geluid? Nou, dit bijvoorbeeld. Van die brommer. Kan ik met die praten net? Ja, tuurlijk. Doe ik de helm even nog, hè? Ja. Wat vind je nou een heel irritant geluid? Als ik me aan ze wekken word, en dan heb ik hier zo'n vogeltje die de hele tijd bij me ruikt. Als me tro, dan wil ik verder sliepen, maar dan jij ik die vogel de hele tijd. Dus bij ons die zeggen soms van brommers, die maakt irritant geluid. Ja, dat heb ik wel vaker gehad, of dat ze stionken. Wat zei ze? Hey. Stink ergens en staat er een man naast niet van, wat die stionken, de kut zo heet die, dat is uit, man. Geweldig. Nee, die Powerade, die Powerade. Ik vraag je de meesten op straat wat ze het meest irritante geluid vinden. Ja, nou... Ik vind dat smakken. Ja, ben ik wel mee eens. Van die vieze kauwgeluiden. Ja, dat is echt vies. Mensen die smakken of zo. Ik weet het niet. Wordt u vaak geconfronteerd met mensen die smakken? Nou, dat valt mee. Maar ik irriteer me niet heel snel. Wat vindt u het meest irritante geluid? Alarm. Een alarm. Wat bedoelt u dan dat het maandelijkse alarm zo? Dat na 4 keer nog niet opgehouden. Meestal is het 5-6 keer en dan pas houdt het op. En wat doet dat met u? Ja, ik krijg er wel kracht van. Ja, te veel kracht, want als ik rest gebruik, die is dodelijk. Ja. Boren, als de boorman boort, jongens. U hast een borende boorman, jongens. Ja. Ja, maar genagel. Ik zie het door een koptelefoon op, misschien om het geluid een beetje buiten te houden, of dat niet? Ja, dat wel, ja. Om alle prikkels een beetje weg te houden. Wat zou het meest irritante geluid vinden? Oh. Weet ik niet. Wat is toen? Die wekker. Oh. Die wekker is de... Ja. Of als iemand met de nagels zo'n object giet of zo, dat kijk ik echt net oor. Dat vind ik echt vreselijk. Nou, dat is de vliegtuigen, hè? Ja, geluidoverlast. Maar ja, de defensie beslist, hè? Het is maar kijk waar je aan storen. En nou ja, het is altijd wat verschillend, hè? Waar storen jou, jongen? Nou, vooral hun krassen. Van mijn broer kan mij het best op een pannen zitten tikken of zo. Ja. We vragen de mensen op straat wat ze nou het meest irritante geluid vinden. Nou, wat ik nu hoor, dat gezaag daar op de achtergrond. Oeh, die is wel heel erg. Je houdt niet van gezaag? Nee, gezeur ook niet. En nou ja, bijvoorbeeld thuis, nu de buren, die zijn ook behoorlijk aan het klussen. Nou, dat kan ik wel heel irritant vinden. Een whiteboard marker op papier.
Ja, dat is fucking irritant, dat zegt net het van. Ik denk de bussen van Q-bus. Ja. Specifiek? Ja, die is gewoon persoonlijk, want ik mis Arriva eigenlijk. De stop. Ja, de stopknop van de Q-bus vooral, ja. Een beetje haatrecht met de Q-bus. Ja, vooral. Ik mis Arriva wel, ja. Hartstikke oor-irritant geloerd. Dat vind ik heel irritant geloerd. Ja, goeie vraag. Goelende baby's. Goelende baby's, ben inderdaad wel irritant, ja. Wat vind je het meest irritante geloerd? Als iemand naast me zit te eten. Oh, dat vind ik zo irritant. Sorry, ik moet luisteren. Maar dat vind ik echt heel irritant. Heb ik nog een bepaald gerecht? Of, Crackers. Biscuit? Biscuit? Ja, biscuit? Beschuit. Oh, biscuit. Ja, biscuit. Ja. Dat is echt een heel irritant geloerd. Sorry, mevrouw. Die is aan het bellen. Ja, echt hoor. Is echt een heel irritant geloerd. Vond je het leuk filmpje doen, doe me omheen. Abonneer die en we vooral ik lid. Want als lid wist, dan kan je ook de hele video zien. Dan hebben we net die knipt, kreeg ik alle ruwe materiaal te zien. Ik zou zeggen, nog een hele fijne dag. Geweldig.